Na de vieringen in 1863, 1913 en 1963 is het nu tijd voor de viering van 200 jaar Koninkrijk in 2013.
Zo'n 700 figuranten, acteurs en vrijwilligers hebben prins Willem-Frederik op het strand ontvangen. Zij speelden het volk dat met oranje zakdoeken stond te zwaaien om de prins te onthalen. Ook was er een groep kozakken aanwezig. Daarnaast werden er gevechten tussen de Fransen en Engelsen geënsceneerd. Die hebben weliswaar niet echt op het strand van Scheveningen plaatsgevonden, maar werden vandaag toch nagespeeld. Bij de gevechten waren vooral buitenlanders betrokken en dus geen Nederlanders. Prins Willem-Frederik is weer geland op het Scheveningse strand. Acteur Huub Stapel in de rol van de prins komt met een speciaal tankvoertuig aan land. Vanwege het onstuimige weer werd er afgezien om, zoals 200 jaar geleden, de landing met een sloep uit te voeren. Nou, ik sta hier na de fantastische landing en ik zie prachtige dames, niet in Scheveningse kledij, maar in wat? Wat voor kledij is dit? Het is een Rijsense klederdracht uit Overijssel. En waarom staan jullie dan helemaal hier? Nou, omdat wij het geweldig vonden om mee te doen. U bent er ook vandaag bij het feest. Wat vindt u ervan van vandaag? Geweldig. Beter als een 88. Dit is prima georganiseerd. Het is gewoon uit de kunst. Ja, groot respect voor mensen die het georganiseerd hebben. Ik wil nog wat ter aanvulling. Is heel erg leuk. Veel Scheveningers die herkennen ons aan de dracht. In de zin van, oh, Rijssen, dat kennen wij. Want in de Tweede Wereldoorlog zijn heel veel van deze mensen die hier in Scheveningen woonden. Dit was sperrgebied. Die moesten allemaal weg. En die zijn toen naar Overijssel gedeporteerd. Ja, dat klinkt een beetje erg. Maar ze zijn verplaatst als het ware en daar ingekwartierd. Ja, want jullie hebben geen boeken zoals in Scheveningen. Nee, dat klopt helemaal. Dat kennen wij niet in onze dracht. Hoe heet dit? Dit is een knipmussen. Ja. En dat is dus met kant. Ik zal hem even omdraaien. Ja. En wij hebben de Rooms-Katholieke variant nu op. En waaraan kan je dat zien? Dat is aan de tulle die hier tussen zit, tussen de twee kantstroken. Want gereformeerden, zeg maar, die hadden een wit stukje tulle. En de Rooms-Katholieken die hadden deze kleur, blauw-groenig. Nou, wat vonden jullie ervan om vandaag hier aan mee te werken? Ja, het geeft gewoon een mooi geheel zo. En wij vonden het ook heel erg leuk om de koning en koningin te zien. Dus al met al een hele mooie dag. It's fantastic, absolutely amazing. A few years ago I never even knew this existed. And now to be here to celebrate with you all is amazing.
absolutely amazing. Long live the orange. Okay. Hadden ze toen ook mensen die al in de branding stonden te acteren? Nee, nee. Het was toen helemaal een rommeltje door elkaar. Ja, rommeltje is een beetje, misschien een beetje erg gedrukt. Maar dit is geperfectioneerd. Het is geweldig. Ja, het is heel mooi. Jullie hadden gelukkig wel mazzel dat jullie niet een kustrol hadden. Dat je in de branding moest gaan staan. Nee, dan hadden we denk ik ook niet meegedaan. Nou, bedankt voor jullie moeite en succes vandaag nog. Dank u wel. Dank u wel hoor. Tot ziens. Ik ben wel de omroeper van Scheveningen. Als er wat te doen is, de andere burgemeester, wethouders, noem het maar op. Die vragen me of ik dan komen wil om een woordje te doen. En gezien ik niet stotter, lukt me dat aardig. Dan komt als kind, heb ik gestotterd. Toen heeft mijn moeder me naar een spraakleraar gestuurd. Maar die werd er veel te veel lessen gegeven. Dat had ik toen nog niet door. Nee. En als stadsomroep, hoe zou je dit aankondigen dan? Dames en heren, laten we het gedenken. Deze prachtige mooie dag. Het doet mij herdenken aan 1945. Toen onze beschermers ons land verlieten. Na de landing vervolgt Willem Frederik zijn weg naar plein 1813. Daar stond ons tweede filmteam klaar.
in landen de vrijheid, democratie en rechtvaardigheid. Een land dat zelf vanuit zegt dat iedereen wereldwijd rechten heeft. De Nederlandse staat en de krijgsmacht zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden. De regeringen staan pal voor wat ons land in 200 jaar opgebouwd. Vandaag is een manier op de dag en elke dag wereldwijd. Niet voor henzelf, maar voor hun land. Hun koning. Voor ons allemaal. Hoogheid, dames en heren. Nederland wordt 200 jaar. Nederland is jarig. Nederland is geboren. Laat dat vieren. Met elkaar.
afscheid heeft genomen van de gouverneur der residentie. En de parade loopt nu zo'n beetje op zijn eind. De parade van het land zal zo dadelijk zich afmelden bij de gouverneur, waarna ook de gouverneur het plein zal verlaten. Het heel in de armen geweer. De houdt het een keer naar de eenheden geweest.